Wat zien we hier? We zien hier een hele bijzondere kaart en een hele bijzondere kast. Wat is er nou bijzonder aan deze kaart en deze kast? Is dat het een voorloper is van het hedendaagse GIS. Dus als je precies kijkt, dan zie je hier dat het gemeentes zijn en dat het puzzelstukjes zijn. En die kaart is eigenlijk een voorbeeld van een innovatie in het wetenschappelijk onderzoek van de jaren 50. Als je kijkt naar deze kaart, dan zie je de bevolkingsontwikkeling van Nederland tussen 1930 en 1950, of het aantal geboortes gestegen is of gedaald. En de rode gebieden laten zien dat het is gestegen en de blauwe gebieden laten zien dat het is gedaald. Nou, als ik deze eerste lade opentrek, dan zie je al meteen de gemeentes van Groningen. En als ik dan wat lades verder ga, dan krijg ik bijvoorbeeld de provincie Overijssel, waar ook weer alle gemeentes in liggen met al die asseringen. En als er dus 14 verschillende asseringen zijn, dan zijn er bijna 16.000 van die puzzelstukjes. En in dit geval is het dus gebruikt voor het geboortecijfer. Maar je zou ook kunnen zeggen, deze kaart zou je ook kunnen maken van het aantal mensen wat stemt op een politieke partij. Wie is er nou op het idee gekomen om eigenlijk zo'n puzzelstukjeskaart te maken? Nou, dat was een idee van de hoogleraar rurale sociologie hier, Hofsteen, die hier hoogleraar werd in 1946 en dat bleef tot 1980. En hij heeft aan een speelgoedfabrikant gevraagd van, kun jij zo'n puzzelstuk maken? En die heeft dat gedaan en zo zijn er verschillende van deze kartofoten, noemde de puzzelfabrikant dat. Maar eigenlijk hier in huis noemden ze het de puzzel. En die kartofoot, die maakte dus mogelijk, volgens de fabrikant, dat je de kaart heel veel sneller zou kunnen maken dan zoals je dat dan toe werd gemaakt, namelijk door te tekenen. Dus je moest al die gemeentes moest je met de hand een kleurtje geven. En nu kon je dat dus, zeg maar, quasi geautomatiseerd met die puzzel doen. En de fabrikant zei dat het 5 tot 10 keer sneller zou zijn dan de normale werkwijze. Ik betwijfel dat een beetje. Ik heb de man gesproken die voor Hofsteen deze kaarten maakte. En ik heb hem gevraagd van, hoe lang deed je er nou over? En hij kon me dat niet precies vertellen, omdat hij ook nog een heleboel andere werkzaamheden deed en het heel saai werk was. Dus het duurde toch op die manier al langer. Maar wat ook was, was dat als je die hele puzzel in elkaar had gelegd en die zit dus in een mouw, daar kwam er zoveel spanning op te staan dat hij soms ook wel eens uit elkaar sprong. En als je dan uit elkaar sprong, kon je dus weer opnieuw beginnen. En weg was je tijdwinst.